Hallo Tim. Hi. Waar zijn we hier? Op de kinderboerderij. Waar? Bij de schommels. Ja, maar waar in Nederland? Nune. In Nune. En Maar wie woont er in Nune ook alweer? oma. Oma? Waar is oma dan? Die staat naast ons. Wat? Hé, Niet zo- inderdaad. Oh, nou is goed hoor. Oeh, eens kijken, vindt Mickey dit leuk? Mickey kijkt hem aan. Oh, nu gaat papa. Stop. Papa even. Oké, doei doei. Dag lieve Mickey. Nou, dan gaan we Dag naar het eten. Timmy. Komt goed.